brandt nog leeg. Hij gaat automatisch uit. Oh, Als de batterij ligt. Batterij liggen zit er uit. ja, dat is bij de auto ook, hè. Ja, ja. Als de goede auto is wel ja. Doet je dat? Goedemorgen, Oh ja. jongeman. Doet je dat liever als werk, hè? Dit is ons werk. We hebben dat groot voor elkaar. Ja, ja, eigenlijk is het niet meer als een beetje rondrijden, wat slap al te horen. En, Echt slammen hoor. Nee, toch. soms Oh, dat hangt ook een beetje af van wat er tegenover ons stiert. is hè. zo ja. Maar Dan zal dit wat slap wel horen weer. Ik was er al bang voor. Fietsvrienden. Ja, vrienden. Vrienden. Ik had geen vriendennummer. Nee? Nee. Nee, dat kun je niet maken. Noodzakelijk kwaad. Ja, Velpers van de straat af. Oké. Ja. Want anders zou je er alleen maar zo slechte dingen van komen. Nou, daar leeft u het over de kant. Nee, we hebben lekker. We fietsen altijd samen. Door het Heuvelland. En verder doet je samen niks, alleen maar fietsen. En samen eten. Af en toe eten samen. Oké. Met de dames wel. De hè. dames. Oké, en waarom fietsen de dames niet mee? Vandaag niet. Nee, te koud. Het is te koud, hè. Te koud. Ja joh, de dames zien toch een beetje heilig, ja. En dan kunnen ze het ook eens een keer over andere dingen hebben, als de vrouwen er niet dan bezig hebben we zijn. de eigen versieuze dingen. Oké. En dat is toch, hebben de dames de keer, huren de dames dit keer. Nee, ja? De toestand in de wereld, Nee, dat is... dat is niet serieus? Dat doen we niet aan doen we niet mij. aan Ik mij. heb er niks meer aan veranderen op onze leeftijd. Hè. Oké. Ik ben 54 en dig. 45. Oh, dus dan heb ik ook met elkaar op school gezeten of zo? Nee, Hij goed heeft geen samen. zwaar. Wacht, dan kon ik even tussenin stonden, Nee, want dan zien we generatiegenoten. Hij heeft geen zwaar gehad. Nee, maar even kijken, 54 en 45 hè? Nee, Ja, dan pas ik precies tussenin. Maar dan ook precies. dat is ze nog goed doen. Ja, Wie niet ja gelijk? beter als ik hè. Ja, dankjewel. Ik vind het ook leuk. Nee, dat is... we wonen samen in Valkenberg. Gewoon samen, onder één Ja, dak. nee. Ja, wel onder een naam in in appartementen. apart. Wel, in een appartement. Oké. Een gebouw waar meerdere appartementen. Ja, ja. Ah, kijk. Ja. En dan doen we iedere dag een beetje fietsen samen. Een beetje beweging. Oh, iedere dag, lekker. Hè? Ja, we fietsen zeker 4 keer per week. Een kilometer of 35 soms. Nee, ik weet dat je 50, maar... Oké. En dan is de volume met gewoon op je eten onderweg. Oké. Dus, ja. Hey, en nou valt me op dat jij hebt een paardje op en jij een helm. Ja. Heb je roots in Duitsland of zo? Nee, Nee? Nee, nee, het zou wel misschien spellen. nee. Maar hij heeft ook een helm geprobeerd. Maar mijn maat hebben ze niet. De snaps want dat een moeilijke zaak is. Oké. Maar dan het is ook de bedoeling dat je de paardje afzet en de helm opzet. Ah ja. Nee, maar ik vind het heel onverstandig van hem. Nee, ik vroeg dat, wat wel met roots in Duitsland, omdat ik woon aan een fietsroute en Ja. ik zie al tientallen jaren Duitsers altijd met helmen fietsen. Ah ja. Ja, en ik vind dat verstandig. Het is heel even winnen en als jij moet En winnen. in 40, 44 liepen ze met de helmen op. Ja. Ja, maar niet alleen Duitsers, hè? Hey, maar waarom kies je ervoor om het niet te doen? Dat is goed gemakzucht. Gemakzucht. Ja, Want er gebeuren handig veel ongelukken met die dingen, hè? Dat weet ik, dat weet ik. dat is ook zo. Even gewoon skiën, hoort die een helm op. En nu is goed gemakzucht. Oké. Nou, dit is het zo, er moet eerst wat gebeuren. Ja, Dat, precies. En dan moet je zeggen, mij gebeurt het niet. Het gebeurt er altijd iedere keer dat het gebeurt. Nou ziet je halverwege de 50 en ze zeggen het verstand komt met de jaren, hè? Ja. Moet hij dan nog maar nog 60 weer voordat het verstand komt? Of, De ezel bekend 70. De ezel. Wij zien het nog goed doen. ja, goed geconserveerd. Ja, ja. Noemen we dat Ja, dan. je wordt ook goed verzorgd. We hebben het wel eens af en toe over het verleden. Want we kennen elkaar ja, of veel lief. En daar leert er niet veel over los. Oei, Nee, dat hield dat toch voor zich. vul op de kerfstok zeker. Nee, Dat denk ik niet. Nee. Nee, maar ik geniet liever van die dingen, geniet ik liever zelf. Oké.
Gewoon toch weer even terug naar Duitsland. Ja. In Duitsland hebben ze er een mooi woord voor. Ja. Hè? Kopfkino. Kopfkino. Kent je dat? Ja, ja. Kopfkino, dat is dat bioscoopje in die bulles. Waar ze zelf filmpjes Zo. af kan draaien die ook echt van zichzelf zien. Ja, klopt. Dus er is bij jou eerder een dag draait er bij jou wel een filmpje. Nee, ook af en toe dia's. Lekker old school. Af en toe een beetje stalstaat. Ja, moet ik Nee. nog vragen, word je die dia's erin steekt? Of, Nee, zit allemaal in je hart, hoor. Af en toe tollen. Oké. Nee, maar we hebben de... Maar je kent elkaar dus via het wonen in het Ja, apart. die hebben ze toen geboden, joh, 4 jaar geleden. In Valkenberg, even het openluchttheater. Oh, In de Plankert. oké. Hey, maar ziet je van Valkenberg? Nee, Ik wel. eerst wel iets niet. Ik ben oorspronkelijk van Maastricht. Ik heb 42 jaar in Bemelen gewoond. En toen naar Valkenberg. Dan betekent dat wel dat je ziet een bedreigde diersoort nou. We Hè? zijn altijd Van van buiten. hè. Schengen die boete in Maastricht zien, Ja. dat is echt... het Hij zei wel dat het van Maastricht zien Mohikanen, zien Ja, het, hè? Hij zei wel dat het van Maastricht is. Ah, Het is in de Belg. Ja, eigenlijk wel. Belgisch beloorden, ja. Eigenlijk wel. Belg. Ben eerst Limburger geweest. Belgisch Limburg. Maar ja, hoe heb ze? Geboren in Belgisch Limburg. Boe. Vlijtigen. Wat is dat? Vlijtingen. Ja, jong. Achter Riems. Oh, nou Riems weet ik nog. Ja. Heb ik ooit eens een keer een meubelstuk gekocht. En, Ben ik niet mee getrouwd overigens. nee. Maar een kaas of een salontof, weet niet meer. Maar leed achter Riems dus. Ja. Ja, Oké. ja, nee, nee. Bij Riems, rechtsaf, stoplicht. De rotonde is een rotonde, geloof ik, ja. Ja, nee. Eerste rechtsaf. Nee, op de grote weg. Ja. Op de grote Ja, weg. rechtsaf. Nou, naar Tongeren. Nee, dit maar naar Tongeren. ik denk Rechtsaf. dat ik gelijk heb. Maar Ja, volgens mij is dat alle weg naar Tongeren, toch? Ja. Of niet? Ja, Althans, als ze naar Riems wil, moesten ze de weg naar... naar Oké. Tongeren. Hey, en wat vind je nou leuk aan hem? Want vriendschap, maar... ik denk wat- niks, hè. Nee. Nee. Ja, we hebben bepaalde klikken samen. Dus Oké. Ja. we hebben wel een beetje sfeer dat we samen gewoon door één fietsen- deur kunnen gaan. Van We fietsen, denken hetzelfde. van fietsen 4 jaar. En van die 4 jaar denk ik dat ik 2 keer voorop gefietst heb. Maar dan maar 100 meter en dan moet er weer langs. Hè. Dat kan niet achter me rijden. Oké. En waar ligt dat aan? Nee, met de weg niet. Ja. Laat het er stil maar op. Want heb je vaste routes of doet je navigatie? Gans, Zuid-Limburg, Zuid- Waals, ja, ook. Zo, door de voorstreek. Oh, dus het is niet zo van de oprit daar van de Urkse Nee, beste kroeg nee. in? Het Nee, is gemak- Nee, dat kan ik. We gaan niet langs de weg. We Soms het laten de tas, verdedigen. soms een tasje koffie ergens, maar... Boterhammetjes mee? Nee. Appeltjes. Appeltjes. Appeltjes? Ja. Daar leef je van appeltjes en de liefde? Ja. Wauw. Ja, liefde. Hey, en wat vind je nou zo leuk aan hem? Ja, joh, zeg dat eens. Het leukste vind ik, als er bij ons koffie gedronken heeft, dat er de hoes schijnt. Dat vind ik eigenlijk het allerleukste. Ja, dat is. Hoe werkt dat? Ja, ik heb het al geschoten. Deze vriendschap giet Heel weg. diep. Ja, Giet heel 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 diep. diep, ja. Je liek wel een getrouwd stijl. Je woont niet alleen onder één dak, maar je hebt ook nog exact dezelfde Ja, fiets onder de vod. Ja. Ziet je die ook samen uit gaan zoeken? Ja. Waren de vrouwen erbij? Ja. Ja. Die hebben ook dezelfde. Ja. En middenfiets, dat is met een derde, ze hebben er al 3 gekloot. Oh nee, 2 van mij en 1 van de vrouw. Gewoon. Ja, ik weet er alles van. Bij ons hebben ze de fiets van de vrouw ook laat zijn nog een keer geklauwd. De verzekering accepteerde dan niet meer als ze geen 2 sleuien is. Ja, hè. ja. Er moest al 2 sloten hebben. Moest er gaan kunnen turen met sleutels en Ja. zo. Dat is toch van de gek, hè? Ja. Ik ben blij dat we samen toch even gekald hebben. Want Want? ik zei er iedere keer naar het journaal zijn, ik dacht dan ergens. En ik dacht toen, Nee, die moeten een vriend hebben. Nee, dat is Maar niet. we zeiden net, de vrouw hebben ze de fiets gekloot. Ja, maar wie zit er... Nou ja... ik ken mensen die zijn met elkaar getrouwd, maar die zeggen dan niet van elkaar van wie zijn vrienden.
Die hupste, joh. Ja. Die hupste. Hè, zo van, ik ben gelukkig getrouwd. Wat is voor, ik ben getrouwd en ze is gelukkig. Ze is gelukkig. Ja, dat is wel Alhoewel, dat is ook niet iedere dag zo natuurlijk. Ja. Maar mijn vrouw is wel mijn beste vriendinnetje. Ja. Dat durf ik gerust te zeggen. Jo, Ja. jo. Ja. Ja. We hebben ook- Ja. we Ja, hebben ook- echt? we hebben ook besloten, nou, al die jaren voor wie we fijn bij eigenlijk. Zet Kijk, stevige wat- concurrentie. als- Trouwens, van mijn dochter. Weet je wat het is? Nu stel ik voor, Ja. kennen ze van ons, die zijn dan gescheiden nu pas. Maar nu stel ik voor dat ze gescheiden en dan moesten ze weer in een hele tijd leuk gaan doen tegen een andere vrouw. Ja, moesten we gans opnieuw beginnen. Ja, verschrikkelijk. En dan is ze gas verlierd. Dan kan ze er maar beter bij blijven. Ja, dat nog wel. Daarom ziet je... Dat is ze gas verlierd. We zien al bijna 40, Och man, wat een werk. bijna 40 jaar getrouwd. Ja. Met dezelfde.